Jawel, jawel mensen, we zijn er weer. Kom binnen. Kom binnen, kom binnen, kom binnen. Kom binnen, kom binnen, kom binnen. Kom binnen, kom binnen, kom binnen. Even kijken hoor. Want wat is er nu weer aan de hand? Wat is er? Wat is er? Oops, connection reconnecting. Dan moet je maar weer reconnecten. Kom binnen, kom binnen, kom binnen, kom binnen. Kom gezellig binnen. Kom gezellig binnen. Als je nieuw bent tot dit platform, of je hebt het al een paar keer gezien, Boom Connectie trouwens, je hebt het een paar keer gezien. Linksboven kan je gelijk volgen. Ja, wacht niet te lang. Ga gelijk volgen. Ga niet terug hier uit de live en dan ga je naar het profiel. Nee, volg gelijk hier. Hier kan je gelijk deelnemen en volgen. Boom Connectie trouwens. We zijn weer terug met het spel. En natuurlijk weer op een manier zoals ik hem graag speel. Zo. Ja, ik vind het leuk wanneer ik het ook natuurlijk gewoon op het scherm de vragen kan laten zien. Maar ik vind het niet zo handig. Want dan moet ik zelf elke keer de tijd bijhouden. Daar heb ik geen zin in. Daar heb ik geen zin in. Maar dat mag de pret niet drukken. Iedereen die binnenkomt, goedenavond, goedenavond, goedenavond. Kom binnen, kom binnen, kom spelen. Langs een brein binnendruppelen. Om te doen. Het is al tijd. Kobroki koni esi. Dat is wat het betekent. Kobroki koni esi, kom lekker binnen, kom lekker binnen. Wat houdt dat in? Na aanvraag van vele mensen die hebben gezegd van ik ga de online zitten leren, dat wordt gewoon te veel. Er nu natuurlijk de basislessen plus de Zoomlessen. De Zoomlessen zijn 1,5 uur lang. En tijdens de lessen, dan kan je dus vragen stellen. We gaan oefenen met het materiaal. Je gaat je vocabulaire uitbreiden. Je gaat moeten leren met het schrijven. Je gaat moeten leren met het lezen. Al dat soort dingen. Dus het is eigenlijk de upgrade, de extra ondersteuning die mensen nodig hebben, die ze vanuit hunzelf waarschijnlijk niet kunnen opbrengen. Is niet erg. Niet iedereen is hetzelfde. We hebben niet allemaal het zitvlees om zelfstandig te kunnen werken. En het is dan ook mooi als we dan klassikaal in een groep dan samen kunnen komen waar je gewoon in een veilige omgeving daarmee kan oefenen en ook zodoende kan leren. Dus het is voortbouwend op de basislessen, maar wel in die zin dat er fysiek les is, maar dan digitaal. In de Zoomlessen. Dus we zijn niet echt letterlijk in een klas. De reden waarom is omdat ik nog steeds niet echt een manier heb kunnen vinden waarbij het rendabel is voor jullie om ervoor te zorgen dat je uit verschillende steden daar aanwezig kunnen zijn. En ik begrijp dat er heel veel mensen zijn in verschillende plekken. Wat ik zie is dat er mensen vanuit Rotterdam komen. Er komen mensen vanuit Amsterdam naar de website toe. Er komen mensen uit de Randstad. Hoe ga je dat dan regelen? Moet er dan de les komen in Rotterdam en moet er ook weer de les komen in Amsterdam?
wordt een beetje veel. Dus de beste manier voor nu is gewoon om dat via Zoom te doen. Iedereen kan er aanwezig zijn. Iedereen kan er lekker op zijn gemak aan meedoen. En je kan je daar dus ook voor aanmelden. Dat moet voor 11 maart. Voor 11 maart moet je je aanmelden. Zodra er genoeg deelnames zijn voor 11 maart, dan is het dus ook mogelijk om daar gewoon lekker in mee te gaan. Dus dat betekent 1, je hebt toegang tot de basislessen. En normaal gesproken is de tempo dan 2 lessen per maand. Dus nog een beetje kijken of dat dan niet te snel of te langzaam gaat. Maar ik ga er even vanuit dat we dan 2 lessen per maand doen. Anders is het 1 les per maand. En je betaalt dus per maand. Per maand betaal je dus een maandelijks bedrag om wekelijks mee te mogen doen aan de Zoom-lessen. Ja, aan de Zoom-lessen. Voor de mensen die het abonnement al hebben afgenomen, daar staat iets anders voor in petto. Want die hebben eigenlijk al vanaf het begin meegedaan. En ik heb een heel leuk cadeautje daarvoor, maar dat is voor de mensen die een abonnement hebben. Dus die krijgen dat gewoon lekker te horen. Ja? Maar is dit nu muziek in je oren? Dan moet je gewoon meedoen. Dat betekent dat je gewoon mee kan doen. En je kan je dus aanmelden via de website van Spanktor Academy. Dus zeg je van, ja, ik wil graag online lessen nemen. En ik wil ook gewoon in een groepje tijdens een Zoom-les. Kunnen we gewoon samen zijn. Kunnen we de woorden oefenen. Kunnen uitspraak oefenen. Jullie zien me praten. Ik moet jullie ook horen praten. En we zijn dus daarbij bezig om daarmee meer en beter Surinaams te leren. Ja? Heb je een WhatsApp-groepje gestart, maar gaat dat niet zo lekker met het WhatsApp-groepje? En heb je iets van, ik heb toch wat meer nodig dan alleen maar de WhatsApp? Kom dan in de Zoom-les. Kom dan in de Zoom-les. Het is wekelijks, 1,5 uur. Het zal dan elke vrijdag zal het plaatsvinden. Je kan je alleen maar aanmelden via de website. En je moet het doen voor 11 maart. Want 13 maart is de startdatum. Zijn er geen aanmeldingen, dan beginnen we natuurlijk niet op 13 maart. Dan schuiven we het een weekje door en dan kijken we dan wie er mee wil doen. Maar we gaan er dus wel mee beginnen. Ja? Dus zit het dan in je hoofd van, ja man, ik wil aan die online lessen, maar ik heb eigenlijk nooit meegedaan, omdat ik niet zelfstandig wil doen. En dan miwang takatonga smaaieren heeft mij takken boom. En als je misschien daarbij hebt, dan is het perfecte moment om dat te doen. Het is voor nu alleen voor volwassenen. Ja, dus ga niet je kids erbij zetten. En dan denk je van je kids kunnen lekker meedoen. Dat is ook niet een fijne omgeving. Om dat op zo'n manier te doen. Komt er eentje voor kids? Weet ik nog niet. Ik weet niet of er eentje speciaal voor kids gaat komen waar zij dus wekelijks daar lessen voor gaan krijgen. Dus dan moeten we maar even zien of dat zo is. Maar je kan je nu aanmelden. Het heet dus de Conleri basisabonnement extra. Extra. Je kiest gewoon extra zijn. Zo heet het. Ja. Goed. Voor de mensen die binnenkomen. Bonconetti. Wat in de hel? Waarom krijg ik deze melding? Wat voor nonsens is dat? Weet je wat ik ga doen? Ik begin met het spel. Want TikTok. Na zo gaan we praten. Kom terug in de live. Want ik ga gewoon beginnen. Met of zonder je. Met of zonder je ga ik beginnen. Laat ik mezelf even weghalen, zodat jullie hier kunnen concentreren. Even kijken of we dat nou kunnen doen. Zo. We gaan naar cinema. Ik word dan ietsje kleiner. Zo. Eigenlijk wil ik dat jullie kunnen focussen op het scherm. Dus we gaan deze nemen. Ja, zo. Zo wil ik dat zien. En het is goed zichtbaar, dus dat is ook heel belangrijk, want we willen natuurlijk niet dat mensen zoiets hebben van ik kan het niet lezen. Pardon, sorry. Ik kan het niet lezen. Nou, dit is best wel leesbaar. Nog een belangrijk element. Liken. Ja, sor awarang lobby's en abi. Tikken. Dat zorgt ervoor dat de live verder verspreid wordt. En dat het nog steeds natuurlijk leuk blijft voor de mensen om mee te doen. Dames en heren, heel veel succes. Heel veel plezier. Ja, het is een spel. Ben je niet in het spel, dat betekent dus dat ik je antwoord in de chat wil zien. Ja? Dat betekent dat ik je antwoord graag in de chat wil zien. Laten we beginnen met de eerste vraag. Welk woord staat op de laatste rij? Er zijn dus 1, 2, 3, 4, 5 rijen.
En ik wil van jou weten welk woord daar gaat staan. Onthoud, je mag alleen de letters gebruiken uit de piramide. We hebben A, no, kra, anga. Wat voor woord kan jij hieruit halen? Welk woord kan jij daarvan maken? Ik kijk in de comments. Ik zie nog mensen die nog niet erop reageren. Onthoud, je hebt nog een paar seconden de tijd. Antwoord is ankra. Wat ankra? Een anker. En je kan hem eruit halen door te kijken natuurlijk. De eerste lettergreep die zit in anga. En kra, dat is letterlijk het derde woord in de derde rij. Ja? Ik ga hetzelfde zeggen als tegen jullie. Zoals ik tegen de mensen zei in Facebook. Soms is het gewoon in chapamang dat je paste. Ja, copy-paste is het bijna. Goed, vraag nummer 2. Maak van deze letters een woord. 1 letter hoort er niet bij. Hij is pittig deze week. Ik ga wel eerlijk met jullie zijn. Hij is pittig deze week. Welk woord mag je hiervan maken? Kan je hiervan maken? Welk woord kan je hiervan maken? Je mag dus één letter moet je wel eraf halen, anders krijg je hem niet. Nog een paar seconden. Welk woord kan je hieruit halen? Welk woord? Bokiti. Wat een synoniem is voor emmeren. En als je weet wat emmeren betekent, dan is dat een emmer. De R was dus te veel. Overige letters kon je dus gebruiken voor dit woord. Bokiti. Ja, en als het gaat om de uitspraak, zoals we dat eerder hebben gedaan, ik dacht aan kiberi. Nee, want dan mis je toch een paar letters. Hoi Noelle trouwens, hallo. Dan mis je een paar letters. Dus bij dit spel is het echt van, je mag maar 1 letter weghalen en de overige, dan kan je dus een woord mee maken. Dus dat was hem. Gaan we door naar vraag nummer 3. Welke klinkers ontbreken er? T en GR. Dus ik wil eigenlijk 2 klinkers erbij hebben. Wat krijg je dan? Wat krijg jij? Wat krijg jij als jij de klinkers gaat opzoeken? T en GR. Ik wil 2 klinkers van jullie hebben. 2. Vakka zegt tanger. Nou, hij staat eigenlijk niet goed, hè. Hij staat niet goed. Dat is mijn fout. Maar het moet zijn tranga. Tranga. Dus er moet nog een R'tje ertussen. Dus er stond hier gewoon niet goed. Maar het woord wat vakka heeft, dat is geen Surinaams woord. Mits, luister goed. Mits je mij wel kan zeggen van nee, dat klopt niet. Dat is wel een Surinaams woord. Dat betekent namelijk dit. Dan leer ik ook wat. Ja, dan leer ik ook wat. Dus hier stond het dus eigenlijk niet goed. En ik had eigenlijk gehoopt dat iemand zegt dat hij fout was.
Niemand die het zag. Niemand. Was maar. Jong. Gaan we door naar vraag nummer 4. Hou vol. Ja? Dat is een pittige. Je krijgt 1,5 minuut. Welk woord moet er staan op de 1, 2, 3, 4, 5, 6e rij? Dus dat betekent 6 letters. En die 6 letters moeten komen uit de woorden a, fa, tai, futu, sturu. Daar moet het uitkomen. Let op wat ik daarvoor heb gezegd. Hè? Soms is het gewoon copy-paste. Soms is het gewoon copy-paste. Soms is het precies dat. Wat krijgen jullie eruit? Lingelingelingeling. Ai futu. Ai futu. Ai futu. Sorry hoor, ik was even afgeleid. Maar het woord moet dus zijn ai futu. Je ai futu is je enkel. Hoe kom je erop? Nou, ai, die zit dan al in het woord tai. En dan heb je gewoon het woord futu. Dat is het hem eigenlijk. Ja, meer dan dat. Dat was hem. Dat was hem gewoon letterlijk. Enkel. Gaan we door naar de volgende vraag. 2 woorden worden orgaan plus bril. Orgaan plus bril. Wat krijg je dan hieruit? Orgaan plus bril. Goedenavond trouwens aan de mensen die hier allemaal binnenkomen. Ja, laat je niet daarvan de wijs van brengen van, ik zie het niet gelijk, ik snap het niet. We kijken, lont ei. Oei! Ga door. Orgaan plus bril. Orgaan plus bril. Wat zou het kunnen zijn? Een paar seconden. Het is ai gracie. Ai gracie is je bril. Een bril heb je natuurlijk voor het orgaan dat een oog kan zijn. Dus ai gracie. Nou, hij was niet zo voor de hand liggend hoor. Ik moet zeggen, deze week is het gewoon wat pittiger. Hij is zeker wel wat pittiger dit keer. Avalon begint te lachen, lont ai. No man. Maar weet je wat ik wel leuk vind? En dit is wat ik altijd tegen jullie zeg. Even kijken, mijn vakantie weer vieren. Wat ik altijd tegen jullie zeg is, wel raden. Al is het fout, ik vraag niet aan je of je perfect bent, hè. Probeer het gewoon te raden. Probeer gewoon te kijken wat het zou kunnen zijn. Ja, probeer daar gewoon goed naar te kijken. Zo, gaan we door naar de volgende vraag. Nummer 6. Cryptische omschrijving, metalengevaar voor kreukels. Wat is dat? Wat is dat? Metalengevaar voor kreukels. Saai krooitje. En wat voor metalengevaar is er dan daarvoor?
Wat denken jullie? Strijkijzer. Ja, maar ik wil een Surinaams woord, hè? Kom niet met Nederlandse woorden. Nee, alle antwoorden zijn in het Surinaams. Alle antwoorden zijn in het Surinaams. Hoe werkt dit spel? Zal ik straks even uitleggen? Nee, geeft niet. Je hoeft geen sorry te zeggen, hoor. Dat is niet erg. Als je het niet weet, dan weet je het niet. Dus dat is niet erg. Maar je was wel goed op dreef, though. Je was wel goed op dreef, though. Het is Isri. Dit is hoe het spel werkt. Voor degenen die nieuw zijn trouwens, goedenavond, Moekoneti, leuk dat jullie er zijn. Ja, elke keer komen er wel nieuwe mensen. Soms hebben we onze vaste spelers, soms hebben we nieuwe mensen. Dat gebeurt. De wijze waarop dit wordt gespeeld is als volgt. We hebben 20 vragen die allemaal te maken hebben met Surinaamse woorden. Elke vraag is anders, maar er wordt altijd een Surinaams woord gevraagd. Dus het kan zijn dat je zegt in het spel, ja, strijkijzer. Maar ik keur hem fout, want ik wil het Surinaams woord ervoor hebben. Ja? Verder is het zo dat het ook binnen een bepaalde tijd moet zijn. Soms is het 30 seconden, soms is het een minuut, soms is het 1,5 minuut. Het hangt er een beetje vanaf aan de moeilijkheid die ik eraan wil geven. Of gewoon, misschien is het een beetje moeilijk dat je toch iets meer tijd ervoor nodig hebt. Dus voor elke vraag, het is in het Nederlands, maar je antwoord is altijd in het Surinaams. En er zijn verschillende typen vragen. Dat kan zijn een cryptische omschrijving, husselwoorden, dus dan gooien we de letters door elkaar. Ontbreken de letters, dan moet je het compleet maken. We hebben het over odos, dat zijn Surinaamse gezegdes, woordpyramides. Soms gooi ik er wel eens een afbeelding in en zeg ik van wat voor woord staat er hier, maar dan staat er echt iets heel raars op het scherm. En zo gaat het door. Dus zo speel je het spel. Je kan het spel meespelen door de QR-code te scannen. Nou, dat kan dan aan het begin. Dit is de QR-code die er dan beschikbaar is. Maar dat is dan aan het begin. Ja? En als je de QR-code scant, dan heb je dus de mogelijkheid om in het spel mee te doen. Wat natuurlijk leuker is dan wanneer je in de chat meedoet, want dan ben je echt jezelf aan het testen en aan het uitdagen. In de chat is nog makkelijk. En de reden waarom ik zeg dat het in de chat makkelijk is, omdat je nog niet je antwoord afgekeurd ziet staan, toch? Maar het mooie, wanneer je meedoet in het spel, door middel van de QR-code, is dat je alleen maar je eigen antwoorden ziet, hoor. Niemand anders ziet jouw antwoorden, je ziet niet de antwoorden van de tegenstanders. Dus het doel is om ervoor te zorgen dat we zoveel mogelijk mensen wel in het spel krijgen. Want stel dat we een dag krijgen dat dit bijvoorbeeld een live spel is op tv. Dan moet je meedoen in het spel. Dan in scannen QR-code. Ik zeg zomaar wat. Wie weet, misschien zijn we een keer op tv. Je weet maar nooit. Toch? Als je nog vragen hebt, dan mag je ze gewoon in de chat gooien. Zodra ik het zie, dan geef ik er antwoord op. Ik hoop dat het duidelijk is nu. Ja, dus mochten er nog wat onduidelijkheden zijn, gooi het erin. Gaan we door naar vraag nummer 7. Ontcijfer 30 seconden. Wat is het antwoord? Wat is het antwoord? Nog 10 seconden. Men weet dat er iemand is die nieuw is en voor jou is het nog niet duidelijk, voor de anderen wel. Dit spel, ontcijferde code, speel je door de letters te vinden op. Dat betekent, als je het goed hebt, dan krijg je het woord Firi. Firi. De F staat op nummer 6. De I staat op nummer 9. De R staat op nummer 18. Dus dan krijg je dat woord. En je krijgt maar 30 seconden. Dus dat betekent, je moet het gewoon snel kunnen vinden, toch? Ja, toch? Gaan we door naar vraag nummer 8. Maak deze letters een woord. 1 letter hoort er niet bij. Dus nogmaals, je mag maar 1 letter eraf halen en de overige letters, daar moet je 1 woord van maken. Dus ik wil geen 2 woorden zien, 3 woorden, 4 woorden, 5, nee. Ik wil 1 woord zien. Wat krijg je dan?
Wat krijg je dan? Even kijken. 1, 2, 3, 4, 5, 6 letters. Eentje moet eraf. Dus het is een woord met 5 letters. Dan krijg je Sueri. Dus dat betekent dat de letter Y er niet tussen hoort. Die moest eraf. Ja? Vergeet niet de live te liken. Tik, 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 tik. En hou ook je interactiepunten linksboven hier. Naast het profielfoto dan vind je daar zo'n oranje hartje. Er staat dan of voor jou deelnemen. Of je kan ook nog eens volgen. Belangrijk, volg de pagina gelijk. Ga niet uit de live. Volg het gelijk hier. En je kan je interactiepunten ook halen. Ja, dan word je onderdeel van de Spa Club. Nummer 9. Maak de orde af. Puntje, puntje, puntje. Ede no e broko. Is het woord die er mist Fredeman? Nummer 2, Edeman. Of nummer 3, Voerman. Is het Fredeman? Fredeman ede no e broko? Edeman ede no e broko of Voerman ede no e broko? Even kijken. Fakka zegt nummer 1. Fredeman. Wat zegt de rest? Wat zegt de rest? Een paar seconden. Dan kom je dus uit op Fredeman, inderdaad. Je zou het kunnen vertalen als van iemand die zich eigenlijk niet bekommert om de gevolgen. Ja, die breekt zijn hoofd er eigenlijk niet zo voor. Gaan we door naar vraag nummer 10. Ik wil hier op het scherm te tikken totdat we op 1K komen. Dan kunnen we doorgaan. En het zorgt er natuurlijk ook voor dat we de aandacht vragen van TikTok van hey, breng ons in het spel. Dus deel de live. Zorg ervoor dat je blijft tikken. En zodra we op 1K komen, ga ik door met de volgende vraag. Ik ga weer terug even. Anders gaat het te snel. Dus we gaan pas naar zodra we er zijn bij 1K. Dus ik wil je vragen om even mee te tikken. Tik, tik, tik mee. Ja, praat aan man. Delen, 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 delen. En dat zorgt ervoor dat we natuurlijk op een punt kunnen komen van 1K. Nou, dat moet mogelijk zijn. Toch? 1K moet mogelijk zijn. Nou, we zijn er. Dank jullie wel, dank jullie wel, dank jullie wel. Dat helpt enorm. Dankie. Ontbrekende klinkers. Welke klinkers ontbreken hier? En ik wil van jou graag het woord. P en KK. Dus ik wil 4 klinkers. Toen ik op Facebook was met dit spel, dan was iemand er bijna. Bijna. Voor de helft. Maar wat is het? Welke klinkers ontbreken hier? Het antwoord is pinda, koekoe. Dus het was de I, de A en dan 2 keer de U. Even kijken, Fakka zei pinda, koekoe. Het kan soms voorkomen dat ik hem misschien ietsje later binnenkrijg. Dus vergeef me, het is een kleine vertraging. Dus als ik hem ietsje later zie, niet worden hoor, dan heb ik het net niet gezien hoor. Even kijken, gaan we naar vraag 11. 2 woorden worden 1. Strijdbaar plus melodie. Strijdbaar plus melodie. Dankjewel voor de lobby. Dankjewel voor de lobby. Tangi, tangi, tangi. Strijdbaar plus melodie. Welk woord? Het is 1 woord, hè? Welk woord zijn we nou op zoek? Ik denk dat de meesten van jullie wel weten wat strijdbaar is. Of welk woord je daarvoor kan gebruiken voor strijdbaar. Of strijd. Wat zou het kunnen zijn?
Denk aan de tijd, hè. Praxera ting, Luca ting. Luca Aloisi. Antwoord is Stray-Singi. Stray-Singi. Een strijdlied. Een strijdlied. Melodie. Ik gebruik het voor een lied. Strijdbaar, strijd, stray, Stray-Singi. Ik heb jullie gezegd, hij is een beetje pittig deze week. Hij is een beetje pittiger. Dit is Pepe zo. Oké, gaan we naar 12. Wat is de juiste spelling voor het woord strijdbaar hier? Ik heb je net geholpen. Ik heb je eigenlijk een hint gegeven in de vorige vraag. Is dat nummer 1 Stray-Baniri? Is het nummer 2 Stray-Baniri? Of is het nummer 3 Fiti-Baniri? Dus wat is de juiste spelling voor het woord strijdbanier? 1, je moet weten wat het is. Dat staat er al eigenlijk. Maar hoe spel je het? Nog een paar seconden. Is het 1, 2 of 3? Ik kijk even in de comments, want zoals ik net al zei, soms kan de vertraging een beetje zijn. Dan komt hij net iets later binnen. Maar het is de eerste, Stray-Baniri. Stray-Baniri. Ik gis Stray. Vakka zegt Stray. Het was de eerste. Het is een beetje een instinkertje. Hier is iets leuks waar jullie ook in de lessen mee te maken gaan krijgen. De online lessen. Als je kijkt naar het woord stray, dan heb je die EI. In principe is dat niet echt iets wat je zegt van zou je dan niet zeggen van het is EY? Wat ik me voor kan stellen. Maar EI is een klank. Het worden dan 2 klinkers die een 1 klank vormen. Dus dan krijg je E. Dus de lange E. Als in het Nederlandse woord mee. Als in het Engelse woord play. Dat is hoe je hem dan uitspreekt. Dat is hoe je hem schrijft. Hoe kan je dat weten? Je moet het leren. Dit zijn die dingen die je gewoon moet leren. Bepaalde woorden worden dus zo geschreven. Waarbij je dus zo'n 1 klank krijgt. Dus in dit geval is het dus niet met de Y. En dan krijg je dus niet de klank E. En de Y wordt... ja... Soms is het... Weet je wat grappig is aan die Y? Soms is het een medeklinker, soms is het een klinker. Maar er zijn geen dubbele klinkers waarbij je dus 1 klank vormt daarmee. Dus dat is wel grappig daarin. Ook weer wat geleerd, toch? Nou, bon. Dan gaan we naar vraag nummer 13. Weer een cryptische omschrijving. Geen opening of sluiting is te veel voor dit voorwerp. Ik wilde zeggen onderwerp. Geen opening of sluiting is te veel voor dit voorwerp. Geen opening en geen sluiting is te veel voor dit voorwerp. Sarasani. Een paar seconden. Het is zo voor de hand liggend. Je zou het echt moeten weten, boy. Lingelingelingeling. Ik kijk even in de comments. Zoals ik al weet van, er zit een kleine vertraging. Vandaag is hij een beetje vertragen. Ah, zo langzaam. Het antwoord moet zijn sroto. Je kan iets ermee openen. Dus geen opening is te veel. Je kan er iets mee sluiten. Dus geen sluiting is te veel. Dus het voorwerp is een sroto, ofwel een sleutel. Het mooie van sroto is ook slot. Dat kan het ook betekenen. Voor sroto was maar iemand opsluiten. Ik heb een sroto.
kan zijn, heb je een sleutel of heb je een slot. Dus de context van wat je zegt moet kunnen aantonen waar je het over hebt. Dus als ik zeg, I ap mo sroto, mi wa tapadoro, dan wil ik de sleutel hebben. Ja? Of als ik zeg, I ap mo sroto Jimmy fumi by sikri, Jimmy by sikri, dan vraag ik om een slot voor mijn fiets. Dan heb ik het over een slot. Context is dan belangrijk. Ja? Context is belangrijk. Dus het woord was sroto. S-R-O-T-O. Nog. Los maar eens op. Wat krijg je hier? 30 seconden. Op alfabetische volgorde. Welk woord krijg je hier? Zelfs als je geen Surinaams kan, dan kan je het nog steeds vinden. Lingelingelingeling. Kijk even in de comments wat daarin is komen. Het antwoord is winti. Winti. Winti, winti, winti. Nummer 15. Cryptische omschrijving. Vallend water in een meer. En dan wil ik niet de letterlijke vertaling. Want bij Facebook had ik iemand die de letterlijke vertaling gaf. Dat is niet waar ik naar op zoek ben. Het is altijd één woord. Vallend water in een meer. Ze zeggen ook dat je een winti kan vinden toch bij vallend water. Dat nou een trator, you know. Vallend water in een meer. Of een rivier. Dat kan ook. Wat krijg je er dan uit? Nog 15 seconden. Sula. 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 Wat ook wel een waterval is. En ze zeggen dat je een winti daar kan vinden, toch? Watramama. Je hebt 2 verschillende watramama's. Je hebt een Aisa. Je hebt een Ingi. En als je verder doorgaat kijken in het folklore van andere Caraïbische landen, dan hebben ze daar ook dezelfde winti. Maar zij noemen het anders. In West-Afrika hebben ze ook deze winti. Daar noemen ze het ook anders. Daar noemen je moya. Caraïbisch gebied kan het zijn. Hoe heet het? Andere woord ervoor is, maar het heeft verschillende benamingen. Dus als je een winti zegt van misschien, knap onder de sula. Ja, je voelt je winti lustig wanneer wat. Het kan misschien zijn dat dat is. Ik zeg niet dat het zo is, maar het kan zijn. En ze zeggen het is een hele mooie winti. We weten van de, ik weet van de, even kijken, de Aisa winti of de Watramama. Een van die twee, die Ingi. Ja, papa, dankjewel. Zie je? Ik zeg altijd, de mensen zijn stapel. Ah, mami wata. Ja, toch. Ze houdt van mooie dingen. Ze heeft er kam. Alok kam kame wiri. Ap lange mooi wiri zo. Lok kam kame wiri. Lok mooi sangi. Ja. Nog een andere anekdote. Er worden verhalen erover verteld toen die zeelieden aan het strand waren. Dan ging ze die zeelieden dan verleiden. Met goud. Zilveren munten. En dan zei ze tegen die zeelieden: je mag geen vrouw nemen. Je mag te kwatra uma. Nu kusa meji. Meji go to, meji money, me sorgi.
Maar je mag geen andere vrouw nemen. En sommige van ze namen het geld, maar gingen ze toch weer van de haal met een vrouw. Nou, dan werd het net zo snel weer afgenomen en ging hun leven bergafwaarts. Hun leven ging bergafwaarts. Het is wel een hele mooie winter. Heel veel vragen erover. Een heel mooie winter. Mami Wata, dankjewel, Faka. 16. Maak de odo. Puntje, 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 puntje. No, abi, pardon. Puntje, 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 puntje. No, abi, pardon. En ga eerlijk met je zijn, deze odo ga ik van nu af aan ga ik het gewoon echt stampen in mijn hoofd. Want ik hou van deze odo. Ik heb er nog nooit eerder van gehoord, maar ik hou ervan. Ik hou ervan. Ik ben gelijk verliefd geworden. Wat zou het kunnen zijn? Puntje, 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 no abi, pardon. Even kijken. Sena, hey Sena, espressie. Espressie. Vakka zegt Uma. Nou weet ik wat je bedoelt, maar ik weet heel zeker dat het ook weer dat moet. Hey Omi, Omi zit in het spel. Hallo. Sena, je bent het helemaal goed. Espressie. Melo basandisyon. Kan je je voorstellen dat iemand iets expres doet en dan gaan ze je nog steeds voor vergiffenis vragen? Vergeef me. Ik vergeef niks. Doe het niet. En ik denk wat Uma bedoelde is Uma no abi fadong. Uma no abi fadong. Dat is ook een ode. Uma no abi fadong. En espressie no abi pardon. Je gaat niet iets expres doen dan je kon actie met tak sorry. Kon tegen me sorry. Nummer ontbrekende klinkers. Welke klinkers ontbreken hier? Ik heb 4 klinkers van je nodig. Ik heb 4 klinkers van je nodig. Vergeet niet te tikken, mensen. Hoe aba lobby van nodig. Hoe aba lobby van nodig. Lobby. Dus er staat HRDR en ik heb nog 4 klinkers nodig. Wat zou het kunnen zijn? Hier is ook een odo mee. Hier kan je ook een odo mee maken, dat bestaat. Maar dat is niet de vraag nu. De vraag is welk woord krijg je dan hier? Een paar seconden. Pling, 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 pling. Dan krijg je horidoro. Volharding. Ja, dat in trangas massa ora krakti. Volharding. Gaan we door naar vraag nummer 18. Je krijgt nog 2 extra piramides en ze zijn een beetje aan de pittige kant. Ja? Hey JV, goedenavond Odi. Leuk dat je er bent. Leuk. Ja man, je kan nog meedoen met 2 vragen. Ja toch? Ga je even kijken. Oh nee, nog niet. Maar die komen er straks. 19 en 20. Ontbrekende klinkers. Welke klinkers ontbreken er hier? We hebben de medeklinkers P, L, K, T. En ik heb nog 3 klinkers nodig. Hey, JV staat er klaar voor. Hij zegt van, al zijn het nog 2 of 3 vragen. Tjago. Ja toch? Tjago. Ik heb nog mikero sa amangu dape na kukuru. Muro betrani broko den sa dape. Oké. 3 klinkers. 3 klinkers heb ik van je nodig. We hebben bijna de tempo. Lakati. Goed. Hey Romo. Hoe kan het? Of een affiche. Ja, dat was hem. Heel goed. Netjes.
Eén na laatste woord staat op de laatste rij. Hij is een beetje pittig. Laat me jullie alvast een hint geven hoor. Je gebruikt het bij een vraag. Dus het is een vraagnaamwoord. We hebben o, tu, uru, soro, bosro. Ik heb een pittig gemaakt nu hoor. Laat me nog een hint geven. Puntje, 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 Iwani. Puntje, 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 je bedoel. Of eigenlijk moet ik zeggen je bedoel, niet bedoel. Dat is het leenwoord. Je bedoel. Puntje, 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 Iwan bij. Wat bedoel ik daarmee? O, tu, uru. Voor mensen die afvragen van wat is uru? Vreemd gaan. Soro, een zweer, een wond. Bosro, een borstel. Of borstelen. Een paar seconden. O sortu. O sortu. O sortu. Welke? O sortu. Froktu imani. O sortu nyang iwan nyang. O sortu sma je bedoel. Ik zat op sortu. Kijk daar. Zie hoe grappig dat is dat je dan toch bijna in de buurt zit en dan denk je van, maar ik kan het niet plaatsen. O sortu. Welke? Nee? Nooit van gehoord? Sortu, ja. Weet je waarom? Omdat osortu, mensen zullen dat misschien niet meer zoveel zeggen, maar osortu bestaat wel degelijk. En de meeste mensen gebruiken gewoon sortu. Juist. Ik dacht altijd dat het sortu was in plaats van osortu. Oké, goed om te weten. Juist. Ik denk osortu komt een beetje uit het Saramakaans ook, hè? Ik durf dat niet te zeggen, maar het kan. Het kan. Ik ontken het niet. Ik kan het niet bevestigen, maar ik kan het ook niet weerleggen. Als je misschien naar het oorsprong van het woord zou kijken, osortu. Misschien het Engelse woord sort. Dus S-O-R-T. Of what sort? Osortu. Misschien dat het daar naartoe is afgeleid. We praten veel met Otto. Niet per se dat er heel veel O-klanken in voorkomen in een taal. Ik weet wel dat er bepaalde letters zijn die ze niet gebruiken, zoals de R. Dus waar in het Surinaams, laten we zeggen, het Sranantong, het algemene Sranantong, gewoon de R wordt gebruikt. Want in bepaalde binnenlandse dialectentalen de R niet uitgesproken. Die is er niet. Dus dat weet ik wel. Dat wel. Oh, sortu. Maar je kan het woord, voor de mensen die zeggen van ja, ik weet het niet zeker, ik wil het wel zeker weten. Dan kan je het woord wel opzoeken. Nogmaals, je kan hem opzoeken in het oude woordenboek, is het SIL woordenboek. Dus S-I-L, SIL woordenboek kan je hem terugvinden. Je kan hem terugvinden op, je hebt nog een pagina, het heet iets met index. Je kan hem ook vinden. Maar je kan hem ook vinden in het huidige woordenboek. En dat is het Sranantongo Nederlands Sranantongo woordenboek. Daar kan je hem ook in terugvinden. En die is van Prisma. Je moet wel even bijna 3 tientjes betalen, maar dan heb je ook wat. Laatste vraag. Welk woord staat op de O, Bo, Rij, Kaba? Oh, wat is er? Laat me een hint geven. Iedereen heeft hier iets ooit gekocht. Ja?
Fu Spanyu bere, fu Nyanwasangi. Ja. Something I grandma be making, I ma be making, kan de I pa be making. No so I grandpa. Je kan er iets op smeren. Maar het gaat niet erom dat je er op iets kan smeren. Het gaat om dat je het daar kan verkrijgen. Wat is het? Elke winkel heeft een afdeling ervan. Nog een halve minuut. Kijk hoeveel hintjes ik jullie heb gegeven. Elke afdeling heeft een afdeling. Mijn zoontje toen hij klaar... Hij is geen zoontje meer, maar toen hij nog klein was. Elke keer als we daar bij die afdeling kwamen. Mega. Mama, mag ik? Ik zei nee. Zodra je thuis bent gaan we eten. Anders ga je niks meer eten. Wat is het? Nou, om je feliciteren. Dat je hebt meegedaan. Bakri. Ja, precies. Bakri. Maar zo'n geen hoofd moet maken elke keer als we daar laatst. Mag ik een croissantje? Mag ik een kaasstengel? Ik zeg nee, je gaat niks eten. Want dan ga je thuis niks willen eten. Ja, dus dat is het juiste woord. En zo spel je het ook. Als we er even naar gaan kijken hoe we hem eruit kunnen halen. Als je kijkt naar kaba, dan heb je B-A-K die erin zit. Die zit in het eerste lettergreep. En ri, die kan je halen uit rai. Ja, zo kan je hem eruit halen. Zo kan je hem eruit halen. Ja man. Jawel. Mensen, dankjewel voor het meespelen. We zijn er zaterdag weer. Is het al het eind van de maand, jongens? Ik dacht Bakker was Fernandes in Suriname. Bijna wel, hè? Als je Suriname zegt en je zegt Bakker, dan zeg je eigenlijk Fernandes. Net zoals Fernandes brood. Dat is het enige wat je kan zeggen daar in Suriname. Alsof er geen andere brood is. Maar ik snap hem wel. Ja. Mensen, aanstaande zaterdag zijn we weer. Eind van de maand. Ja. Ik ben even aan het nadenken. Ik weet dat er een dicté zou moeten aankomen. Maar ik ga hem verschuiven naar maart. Vakken of kersten. Kerstenbrood. Yes. Yes. Kerstenbrood. Mijn oma sprak er ook nog heel vaak over. Mijn moeder ook nog steeds. En dan moet je je voorstellen, een merk zoals Fernandes, hoe sterk dat is, dat mensen nog steeds denken, die associatie maken van brood en Fernandes. Dat is gewoon onlosmakelijk met elkaar verbonden in Suriname. Ook tijdens kerst, bijvoorbeeld. Als ik denk aan brood tijdens kerst, kerstbrood, dan wil ik Fernandes kerstbrood. Ik wil geen andere kerstbrood hebben. Dus Fernandes strange. Fernandes is echt sterk. Berlinerbol. Zeg je nou Berlinerbol? Berlinerbol. Ja. Maar die van de Lidl is ook lekker, hè? Kijk hoe ik jullie tips geef. Ga naar Lidl toe. Berlinerbol van daar is ook lekker. Als je in Amsterdam bent en je woont in Zuidoost. Volgens mij hebben ze hem nu daar verbouwd. Maar je kan naar de Vomar toe gaan. Die heeft ook lekkere. Die is ook wel lekker. Ze hebben ook een bakker daar binnen. Ik weet ook niet of die er nog steeds is. Maar die was ook best wel lekker. Zijn er nog andere plekken die lekkere Berlinerbol hebben? Mensen in de chat, hebben jullie nog meer plekken waar mensen nog lekkere brood hebben? Lekkere Berlinerbol. Of Surinaamse puntjes? Duitse bol, Berlinerbol. Vakka zegt Duitse bol, Berlinerbol. Kennen jullie nog wat plekken voor andere mensen waar ze zeggen van... Hé, luister, ik ben nu in Nederland. Ik ga geen ticket betalen naar Suriname. Kan ik ergens andere Surinaamse puntjes halen? Ik weet dat er een plek is in Almere. En die Surinaamse puntjes zijn... Voordat het middag is, zijn de puntjes al op. Ik ben even vergeten wat de naam is. Maar in Almere is er een plek waar ze dus echte Surinaamse puntjes verkopen. En voordat het middag is... Den Sangba.
Nou, blijkbaar hebben andere mensen geen tips. Geeft ook niet. Want we gaan ermee stoppen. Het is mooi geweest. Mensen, ik ga jullie zaterdag weer zien. Dicté wordt helaas even opgeschoven naar de volgende maand. Dus dat betekent, je hebt in maart weer tijd om daar aan mee te kunnen doen. En dan zie ik jullie gewoon de volgende keer. Iedereen, fijne avond. Kusjes, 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 kusjes. Brazas, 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 brazas. Ik zie jullie graag de volgende keer. Vergeet niet voor 11 maart je aan te melden. Want dan kan je je dus aanmelden voor de online lessen. Plus extra ondersteuning. Er wordt dan elke week een Zoom les gehouden. En dan kan je dus daaraan meedoen. Maar je moet je voor 11 maart aanmelden. Ja? Fijne avond Sena. Fijne avond JV. Fijne avond Fakka. Ook al die mensen die eventjes langs zijn geweest. Die mensen die van buitenaf kijken. Maar ze zijn een beetje bang om in de live te komen. Jullie ook een goede avond. Ik zie jullie allemaal de volgende keer. Ciao, ciao.